de Geerstraat 116 in Heerlen. Een ruim 3 slaapkamerappartement, beschikbaar vanaf medio november. Slaapkamer 1 en slaapkamer 2. Dit is de hoofdslaapkamer. Bergruimte en overige bergruimte. En dan lopen we door richting de badkamer. Met plaats voor de wasmachine. Dan gaan we door naar het toilet. En dan lopen we richting de woonkamer met een open keuken. En de ruime woonkamer. Met aansluitend een ruim balkon.